Was, het is donderdagavond, jouw avond. De avond van het oude platenprogramma Oud Goud met Paul. En dan heel speciaal voor jou. Stap in, kom aan boord bij Paul en laat ons samen teruggaan naar de tijd van toen. Jouw captain, Paul Abena. Daddy no, de Aladdin dames vatten dat die. Als 8-jarige jongen in de stad gekomen, gebracht door mijn vader. En begon naar school te gaan, de eerste klas lagere school. Ik heb helaas niet kunnen en mogen vreubelen. Om terug te gaan, Daddy. Maar tussen 0 en 8 jaar had u nooit een Nederlands woord gehoord. Nee, Wie zou Nederlands praten in het binnenland toen? nobody. Een Maron-jongen geboren uit een stadskreoolse vrouw. Ja. En die stadskreoolse vrouw zou af en toe aan mij zeggen wanneer ze boos was: breed pengel charuka foto je mexani. Je jukayu. Ja, dat weet ik wel van je moeder. Wanneer ze boos was, schouwt ze mij uit, maar via je. Ja. Of ze schouwt jou uit, doelende op top. Weet dat die minyan? Olude wan chini fall. Matendo sabi kaka party prosensi.